Fijn dat u er bent en fijn dat we ook over dit onderwerp kunnen praten, want u snapt, dit is wat ons allemaal bezighoudt. De gevolgen van Irma, Sint Maarten, dramatisch. De situatie, u heeft de beelden gezien, u heeft de persconferenties kunnen volgen van inmiddels ook de regering, maar ook van de Nederlandse regering. Het is daar echt heel ernstig. Heel kort samengevat, we zien dat nu in ieder geval de hulpverlening op gang is gekomen. U weet dat Nederland er direct was met de 100 militairen, omdat we Irma aan zagen komen. Inmiddels wordt de samenwerking ook met de regering steeds beter. Hè? Dus de hulpverlening komt op gang. Ik kan u vertellen dat de eerste prioriteit was het open krijgen weer van het vliegveld op Sint Maarten. Want u begrijpt, dat is de toegangsweg samen met de haven. Maar ook die was beschadigd. Dat is nu redelijk op orde. Hè? De militaire vliegtuigen kunnen landen. Humanitaire hulp kan er landen. En inmiddels is het ook zover dat er af en toe ook gewoon wat andere vliegtuigen binnen kunnen komen. Die dus allerlei evacuees mee kunnen nemen. De belangrijkste posten zoals elektriciteit, watervoorziening, gezondheidszorg. Dat wordt nu allemaal geregeld op Sint Maarten. Daar zijn ook flinke stappen in gezet. En om een voorbeeld te geven, een van de grote prioriteiten is om het ziekenhuis ook draaiende te houden. Was flink beschadigd, maar is inmiddels weer zover dat er ook weer handelingen kunnen plaatsvinden. Onze zorg in eerste instantie, toen het bijna een week, we zitten hier nu op woensdag, en het is een week geleden, was in eerste instantie toch de urgente patiënten die in het ziekenhuis waren en waarvan werd gezegd, ja, die moeten hoe dan ook geëvacueerd worden om de behandeling voor te kunnen zetten. U weet dat er een aantal mensen naar Curaçao zijn vervoerd, een aantal mensen naar Aruba, inmiddels ook Mariëdal hier op Bonaire. Ik kan u zeggen dat ik met zeer veel waardering en ontzag heb gezien hoe onder andere Giovanni Frans, de directeur-bestuurder van Mariëdal hier met zijn team, met zijn collega's van Curaçao, Aruba en Sint Maarten, eigenlijk alle patiënten zo snel als kon en veilig als kon weg heeft gekregen. Dus dat is gelukkig heel goed gelopen. Daarna is de tweede groep mensen van gezinsleden, van militairen, van andere mensen die zijn uitgezonden geëvacueerd. Zodat de militairen die daar waren ook met alle aandacht de hulpverlening op gang konden zetten. En inmiddels is het zover dat ook toeristen en andere mensen die op Sint Maarten op de een of andere manier zeggen van wij willen toch terug naar Nederland, naar een ander land, naar een ander eiland. Inmiddels ook mee terug kunnen met de vliegtuigen die nog steeds humanitaire hulp verstrekken. En als ze leeg terug willen vliegen, dan nemen ze natuurlijk mensen mee die van een paspoort zijn voorzien en van een ticket. Dat even als het gaat over de evacuees. Ziekenhuis heb ik iets over gezegd. Transport wordt flink aan gewerkt. Water is natuurlijk een elementaire voorziening. Daar wordt water uitgedeeld. Er komt veel water uit Aruba. Ik kom net van een bijeenkomst van de Rotary hier op Bonaire en hoor van de fellow die er was van Aruba dat daar ook een hele container vol met water klaar staat. Ik weet dat er in Nederland heel veel water is ingezameld, ook klaar voor verzending of inmiddels op het eiland is aangekomen. Een van de knelpunten die er nu nog wel is natuurlijk al die hulpgoederen die binnenkomen moeten ook op de juiste plek op het eiland terechtkomen. Dat is toch wel even een spannende uitdaging. Dus daar gebeurt nu heel veel in en daar wordt heel veel aandacht aan besteed om dat goed te krijgen. Dan even qua hoofdlijnen, qua Sint Maarten. Zijn daar nog verdere specifieke vragen over? Anders ga ik naar Saba en Sint Eustatius.